Een nieuwe video en vandaag zijn we weer met Mario Call of Duty. En ik ga proberen bij de Halloween special verder te geraken. Damn. Okay. I go try switch to English for the viewers. It's a really tough game. Zijn we nog vergeet? Ja. Wacht even jongens, pauzeren, ik kom zo. Nu heb ik het slim gedaan en heb ik het opgeslagen voor jullie, anders duurt het weer voor iets super lang. Het is best wel cool de mechaniek die ze in het spel vertonen. Pimon. Oh mijn god. Dat is echt mindfuck wat ze hier doen. Thank you.
Wacht even, jongens. Het spel denk ik mindfuck het vind ik. Vind ik toch eerlijk, jongens, dat de mindfuck het is soms. We gaan eerst onze power-ups herladen. Dus dat is een val. Die duur. Oh mijn god, dat... We gaan een idee uitvoeren, waar ik misschien reed of je kunt gespawnen de P-switch. Zien wat er gaat gebeuren nu, jongens. Maar mijn god, het is een oude engine. Ik kan misschien wat trucjes aan de vooruit houden. Die normaal mijn god ook al. Dus ook mijn god. Dus we zullen het zien. Nee. Thank you.
to smell someone else on city moving towards. I'm rather aware of it. Shift. Alleen als we dood gaan switchen we naar dit gedeelte. Dit is waar we nog volledig zijn. En daar breng ik voordien wat mee. Als we spin jumpen doen we dit. Als de mechaniek weer dat we door de lucht kunnen eigenlijk reizen noem ik dit wel.
Oké, jongens, hier zijn we weer. En nu ik weet hoe het level in elkaar zit, moeten we de pitch gaan timen. Oh. Ik heb geen power-up hier meer na, dus we moeten. Nu gaan we overigens gaan nog een punt maken waar we dan zitten. Want het eerste deel van het level is makkelijk behalve met die puzzel. We zijn verder geraakt dan de vorige video.
dame. Ik ga het doen, hè, jongens. Eindigen zonder power-up, maar als je slim speelt en niet te wel doet, kom je er best wel. Was voor vier. Donkere nachtmerrie. En al lang zit het. Vind ik er juist een spoiling 6 zo. En ja.
pin diamond in, it's had two catches in it, and you got... ...we can have a fishy battle for one video, and there's all of that.